Schipper van Hoorn, wat heeft u voor motor? Dat is een Stork Ricardo ARO 216, 375 pk, gebouwd in 1956 en in de sleepboot gekomen in 1958. 600 omwentelingen met oplading. En die sleepboot, wat kunt u daarover vertellen? De sleepboot in 1958 gebouwd bij Wortelboer voor de sleepdienst Adriaan Koren. De toenmalige eigenaar heeft deze boot zelf getekend en laten bouwen. Ja, en in die tijd was het toch wel een hele stevige boot met bijna 400 pk. En ja, ze vaart nog steeds, volledig onder certificaat. Bijna alles nog origineel, de motor, koppeling, alles nog origineel. En ja, still going strong. En wat is nu eigenlijk de functie van de boot? Ze vaart nog onder de vlag van Kotig. We hebben een budget uit het bedrijf. En dat proberen we commercieel proberen we dat op te varen. En eigenlijk alles wat we ermee verdienen doen we terug in het onderhoud van de boot. Dus dan zo kunnen we, ja, zo'n motor kost natuurlijk best wel wat onderhoud. Onderdelen zijn steeds moeilijker te krijgen, worden wat duurder. Dus ja, zo doen we dat allemaal een beetje rondspelen. Zou je kunnen zeggen dat het een werkend museumschip is? Ja, zo zou je het kunnen zeggen. Ja, absoluut. Ja. Zeker omdat het merendeel van de boot nog volledig origineel is. Ja, dat zie je toch niet zo heel veel meer. Ja. Ik zorg dat het gevonden zijn, voordat we gaan varen. Ik zie dat u de rode smeerkan heeft gepakt. Wat zit erin? Deze is gewoon smeerolie. Daar gaan we de kleppen, de stotenstangen en de nokken mee smeren. En de brandstofpomp. En eens in de zoveel tijd doen we een mengsel met petroleum en smeerolie. Doen we op de kleppen. Zodat het vuil wat er toch afgezet wordt van de uitlaatgassen. Dat die een beetje loskomt en de kleppen ja, gangbaar blijven. Na het smeren dan gaan de indicateurkraan open en dan gaan we de motor eerst even voortornen om te zorgen dat er geen water op de zuiger staat. Voorkomen van waterslag. Dat doen we meestal als de motor meer dan een dag stilgestaan heeft, doen we dat altijd even, gewoon puur voor de veiligheid. Het water staat erop, we hebben hem voorgesmeerd, alles gesmeerd, getornd, lucht staat erop en we kunnen nu starten.
Het is één keer, het is een koppelingmotor, dus niet direct omkeerbaar. Dus het is één keer starten en dan kunnen we. Vorig jaar hebben we de koppakkingen hebben we vervangen. Er was wat lekkage aan. Toen hebben we eigenlijk de specialist op het gebied van deze motoren, die meneer heet Willy de Heer uit Maasbracht. Die heeft hem helemaal nagekeken en die vond hem eigenlijk wel zeldzaam schoon. Ook binnenin de koelwaterkanalen, er zit eigenlijk geen aanslag op. De anodes die zijn eigenlijk nog als nieuw. Dus het is na al die draaiuren dat die boot gedaan heeft. Is die nog in prima conditie?